We maken een kringetje van jongens en van meisjes. Maken een kringetje van tralala. Maak nu een buiging. Maak nu een buiging. Bij de hand, pak je vriendje bij de hand. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Hé, we gaan eerst eens even heel hard rennen. Ja, rennen. Maak je ze heel groot. De gymnastiekvereniging VNK die had geen trainer meer. Ik woon hier sinds nog niet zo heel lang in het dorp. Ik dacht, nou, dat moeten we sowieso weer gymnastiek opzetten. En toen kreeg Top en Twel in Beweging een sportimpulssubsidie voor de kwetsbare ouderen. En toen dachten we, oh, dan moeten we naar de ouderen labben. De pakers en werpers bij de peutergym betrekken. Ik ben hier voor de tweede keer vanaf het begin. En mijn dochter hier te doen, er is iets voor paken en beppers. Nou, ik denk, dat vind ik leuk. Ik ben op Tonsje bij mijn lietsdochter om op te passen. Dus dat komt heel mooi uit dat het nou op Tonsje is. Want waar ben je jou jaren? Bij Carmen, dat is mijn lietsdochter van goed 2. En die vindt het ook heel leuk. En wat vind je ook van deze lessen? Gezellig, even mij koor, even een orenbeen ontmoetje en even actief bezig wezen. Het is oorspronkelijk bedoeld voor Paken Beppegem, hè? Dus zo zat we aan de BW komen. Dus ik dacht, dat zou je nou herkennen er wel bij. Want die klemt altijd. En dat is zo leuk, maar als je er al meer, dat is gewoon geweldig. En het is een initiatief voor meer bewegen voor ouderen hier in het dorp. Dus de winst zit er aan beide kanten, zeg maar? Ja, want via de gymnastiekvereniging, nou, vlugheid en kracht, je dat nog altijd. En daar willen ze wel wat meer leven in blazen. Dus dan is dit al hier opzetten. Het ziet er wel heel gezellig uit. Ja, dat is het ook. Vies je ook wieberen? Wieberen is ook een hele goede gymnast hier. Toch? Dat is heel leuk, afwisselend, leuke leiding eventjes. Dus er wordt even wat verteld, want hij heeft als volwassene de neiging om ze direct bij de hond te pakken. Als het misgiet, ik zit je nou op een bank, als ze daar heen rent, dan pak ze. Maar ze zei, doe dat maar net, hou maar een beetje afstand en dan gaat dat makkelijker. En dan gaan ze wel door de knieën heen en dat heb ik zelf ook even geleerd. Wie niet springen wil, staat stil.